Ik zie jou hier in Nieuw-West en je had een soort flashback gevoel, zei je net. Ja, ik heb natuurlijk in 1980 of 81 was het geloof ik een eerste gemeentelijke homonota geschreven voor de stad Amsterdam. En nu de wethouder hier presenteerde ook een nota. Nou, dat zag er zo in eerste instantie goed uit. Want ze gaan vooral activiteiten hier doen in Nieuw-West. Maar dan gaat het ook over onderwijs en buurt- en clubhuiswerk. En toen dacht ik, hé, dat komt me zo bekend voor. Dat stond ook al in die nota die ik toen schreef in 1980. Dacht ik, god, beginnen we eigenlijk gewoon weer opnieuw eigenlijk. Dat was even zo'n idee wat ik kreeg. We zijn echt wijkgericht bezig. Via onder andere het Huis van de Wijk. Nou, niet alle organisaties die daarbij betrokken zijn zullen het op dit moment allemaal even plezierig vinden. Maar uiteindelijk gaan we wel voor een resultaat. En zo'n middag als vandaag, daar hoor je persoonlijke verhalen van lesbiennes en homo's die op een gegeven moment heel veel moeite hebben met uit de kast te komen. Die heel veel moeite hebben dat te uiten in hun gezin en op straat. En dus is het ongelooflijk belangrijk dat wij werken aan, bijvoorbeeld met betrekking tot dit onderwerp, aan zichtbaarheid. Aan sociale verbindingen, aan acceptatie. En daar, nou ja, goed, daar is in de wijk zijn en ogen en oren hebben in die wijk, die zijn heel belangrijk. Nou ja, kijk, ik heb ook daarnet gezegd, het is niet een kwestie van vandaag of morgen. En het is niet een kwestie wat wij als stadsdeel allemaal kunnen doen. Ik kan wel met zo'n t-shirt op gaan lopen, maar dat heeft maar beperkte werking. Dus we zullen het met z'n allen moeten doen. Deze mensen, dat moet een soort homo-emancipatie-olievlek worden. Wat langzaam over dat stadsdeel uitgaat. En op een gegeven moment dat je in feite krijgt van nu een beetje zichtbaarheid naar volledige sociale acceptatie. En dat is in Nederland in zijn algemeenheid, en dan laten we het niet eens over de wereld hebben, maar is dat ook heel langzaam gegaan. En dat gaat hier ook stapje voor stapje. Maar ik zie dat we vooruit gaan en ik hoop in de volgende conferentie weer meer positieve verhalen te hebben. En weer meer mensen die zeggen van, nou, wij hebben echt een doorbraak meegemaakt met die of die groep. Of met jongeren, of met vrouwen, of whatever. En dat we elke keer van succes naar succes gaan. In de tijd van Marcouche woonde jij hier ook al. Is er inmiddels verandering merkbaar? Dat je zegt, nou, hij heeft gezaaid, we zijn aan het oogsten. Als ik hier zo de initiatieven hoor, dan hoor ik zeker dat er heel veel voortgang is. In de wijk merk ik nog niet zo heel veel verschil. Een aantal jaar geleden hadden we wat last met tijdens de Ramadan van agressie. En nu, toevallig een maand geleden weer bij ons, dat de ramen bekogeld werden. Dus het is, je merkt nog niet dat het bij iedereen doordringt. Het blijft natuurlijk waarschijnlijk bij beperkte groepen. Meetbaar, zeg maar, is het nog niet helemaal? Of, hè? Dat is jouw ervaring zelf een beetje? Ik ervaar het in ieder geval niet. Want tenminste, ik vond het nogal bedreigend dat die jongens gingen gooien met van alles naar de ramen toe. Heb je die jongens ook gesproken? Want dat is vaak een van de oplossingen, zeggen ze. Ben je, ja. Is het gelukt om in contact te komen met de bessenwerpers? Nee, dat is niet gelukt. Want zodra je de deur open doet en om eventueel in contact te komen, zijn ze al weg met hun scootertje. Dus dat is niet gelukt helaas, nee. De panelen hebben ook bijgedragen aan het onderwerp in Nieuw-West. Ja, enorm. De panelen hebben gestaan hier op het Osdorpplein. We hebben daar jongeren van het Nieuwland College gevraagd om voorbijgangers over die panelen te interviewen. Sowieso zijn ze heel zichtbaar geweest omdat ze ook op de voorpagina van Trouw hebben gestaan. Wat we daaraan reacties kregen, en dat was eigenlijk tekenend voor de reacties die we in heel Amsterdam op al die pleinen horen. Zijn uiteenlopende reacties. Aan de ene kant een beetje een halve tolerantie. Het is 2011 en het moet allemaal kunnen, zolang ik er maar niet mee geconfronteerd word. Maar anderzijds ook in heel veel stadsdelen en ook hier, ja, het is een ziekte. En stel dat mijn eigen kind homo of lesbisch zou blijken, dan zou ik toch kijken of het genezen kan worden. Dus er is nog heel veel onwetendheid. Ik vond toen ik dat las, want ik heb jullie verslag daarover gelezen, schrok ik daar eerlijk gezegd toch nog wel van. Hoe kwam dat op jou over? Want je kan zeggen het is een half vol glas of het is een half leeg glas. Maar we hebben het wel een glas met een inhoud. Ja, ik was behoorlijk geschokt dat het zo breed was. Ik had er wel één of twee verwacht, maar het kwam in heel veel stadsdelen kwam dat terug. Dus we moeten echt nog heel veel doen. En dat is ook iets wat het COC ook landelijk altijd uitstraalt. Jongens, zorg dat er kennis komt, dat er voorlichting wordt gegeven, ook op scholen. Onbekendheid, onwetendheid maakt die weerstand zo groot. Wij zijn het zelf niet. Nee, dat vind ik ook altijd, dat zeggen ze ook altijd. Ik ben het zelf niet. Maar dat vraag ik toch niet of je homo bent? Nee, maar het is meer het feit van, ik ken wel mensen die het zijn. En ik hoor soms hele erge verhalen erover, maar
ik heb er zelf geen problemen mee. Want ze vallen mij niet lastig. Ik heb er geen last van. Iemand anders moet zijn leven kunnen leiden zoals hij wil, vind ik. Mm-hmm. Wat is jouw achtergrond? Waar kom jij vandaan? Ik ben half Nederlands, half Hindoestaans. Hindoestaans, oké. Okay. En heb je homovrienden? Dat is ook altijd een leuke vraag. Ben je ze wel eens tegengekomen op school of op misschien een onderwijzer? Nee. Hoe belangrijk vind je dat je er toch over zingt, over de acceptatie van mensen? Nee, ik vind gewoon iedereen is gewoon gelijk, weet je. Dus dat is het. En daarom doen jullie dat met elkaar? Daarom zingen jullie erover met elkaar? Onder andere, ja. En daarom, als iemand ons vraagt om muziek daarover te maken, wij willen muziek, problemen oplossen met muziek qua alle manieren. Dus daarom, wij zijn altijd open voor alles. Heb je verkeerde verhalen van vrienden die misschien homo of lesbisch zijn, vriendinnen die lesbisch zijn en die daar dus erg onder lijden? Nou, niet echt. Bij ons worden ze gewoon allemaal hetzelfde gerespecteerd en hoe ze zijn, vind ik, ja. Maar je hoort er natuurlijk wel over, er wordt natuurlijk wel eens raar over gesproken, hè? Homo en zo. Ja, dat wel. Maar wat vind je daarvan dan, dat toch gebeurt? Ja, ik vind het wel niet kunnen, want iedereen moet zelf op gelijke mate behandeld worden. En met elkaar. En ja, ik vind het wel raar dat ze zo over mensen praten. Maar hoe reageert jullie eigen vrienden? Hoe reageren die dan op het feit dat jullie over die homo's en die lesbiennes zingen? Daar ben ik wel benieuwd naar. We brengen zulke liedjes niet echt in groepen uit eigenlijk, maar gewoon, we houden meer onder elkaar. Maar als er een congres of zo wordt georganiseerd, ja, zingen we het wel voor andere mensen. Dus jullie zingen het eigenlijk voor de doelgroep zelf, de mensen die met de homo's bezig zijn, daar zingen jullie voor? Ja, eigenlijk wel. Maar volgens mij is dit een prachtige bijeenkomst geweest. Ik voel in elk geval voor hele goede vibes. Ik vind ook dat het echt heel prijzenswaardig is en heel erg belangrijk dat er in Nieuw-West meegedaan wordt aan de antidiscriminatiecampagne, maar ook een plan hergemaakt is om dat aan te pakken. Die antidiscriminatiecampagne Amsterdam is er klaar mee, waar we begin van het jaar mee zijn begonnen, gaat mijzelf echt heel erg aan het hart. Ik vind het zo fijn om te zien dat die ambitie om de discriminatie in de stad te bestrijden zo wordt opgepakt. En verschillende groepen, mensen met zo'n verschillende achtergrond, elkaar daarop vinden. We willen geen discriminatie in Amsterdam. Dat is natuurlijk fantastisch. Hoe staat het er nou voor? Wat is de indruk? Want dat heb ik ook links en rechts om me heen gevraagd. Marcouche heeft natuurlijk ooit gezaaid, zeggen we dan maar. Hè? Nou, we zijn toch inmiddels wel in een soort oogstfase aangekomen. Wat is je eigen gevoel? Even los van, er moet ook altijd wat gebeuren nog, maar wat is je eigen gevoel? Nou, het is waar. Er moet altijd wat gebeuren. Het kan altijd beter. Ik vind het is een lange weg. Denk nou niet dat je dat met twee campagnetjes voor elkaar hebt. Maar wat ik ervaar in de stad is dat er ongelooflijk veel initiatieven zijn. Ik heb zelf het gevoel, heel veel mensen hebben er genoeg van. Hè? Dus die campagne Discriminatie Amsterdam is er klaar mee. Heel veel mensen zeggen, ja, ik ben daar ook klaar mee. En ik wil er iets voor doen. Ik wil zelf iets ondernemen in mijn omgeving, in mijn buurt. En wat ik zo mooi vind van een bijeenkomst als deze, hè, dat er mensen zijn vanuit heel verschillende achtergrond. Mensen met hun homoseksuele achtergrond. Of mensen met een moslim achtergrond. Vrouwen met hoofddoeken. Jongens die te maken hebben met discriminatie op de arbeidsmarkt. Die allemaal zeggen, ja, dat willen we eigenlijk niet. En ook al kennen we elkaar niet goed en ook al heb ik misschien zelf, homoseksualiteit, nou best ingewikkeld. Ik moet die stap zetten om jou ook te accepteren wie je bent, want we willen met elkaar samenbouwen aan Amsterdam. En dat dus, ik ervaar deze periode eigenlijk toch als heel positief. Nou, ik denk dat wij nog niet zo ver zijn dat wij aan het oogsten zijn, hoor. Marcouche heeft een hele goede grondlegger om te zaaien. Er moet flink nog wat regen vallen dat wij het goed gaat bloeien en dat we daarna kunnen oogsten. En wij moeten nu zorgen dat de bloemen water gaan krijgen. En dat is waar we nu mee bezig zijn. Maar ik vind het nu te kort om te zeggen dat wij nu aan het oogsten zijn. En ik merk dat mensen ook veel meer tot elkaar komen. Veel sneller in gesprek kunnen komen met elkaar. Dat geeft mij hoop en dat is volgens mij ook de enige manier om problemen met elkaar op te lossen. Want problemen die zijn er om opgelost te worden.